Hallo allemaal, welkom op mijn BookTube-kanaal. Ik ben heel blij dat jullie allemaal zo enthousiast hebben gereageerd op het eerste officiële filmpje. Je gaat zien, er staan er nog wel een paar ouderen op, maar nu ben ik dus echt. Ik ga er nu volop voor gaan om dit ook te doen. Dit is mijn nieuwe projectje en ik heb er zin in. Ik heb deze keer een tas thee meegenomen voor als mijn stem het weer begeeft. Goed, dan ga ik een stokje thee nemen, want ik voel het al een beetje aan mijn stem. En dan gaan we eraan beginnen. De eerste vraag is, wat ben je momenteel aan het lezen? Ja. Als je op Goodreads gaat kijken, dan ga je zien dat dat niet echt meer goed up-to-date is. Ik denk dat ik daar momenteel 3 boeken aan het lezen ben. Namelijk Kerst, maar die ligt ergens aan mijn zetel. Die heb ik al eventjes niet meer vastgepakt. Duck's Newburyport, die ligt ergens in mijn kast, heb ik ook al even niet meer vastgepakt. En ik ben al 3 jaar in een boek van Ton Tijl gaan lezen, omdat dat heel dik is. En daar lees ik maar af en toe in. Waarom is er een beetje chaos in mijn boekentoestand momenteel? Soms kan ik gewoon niet goed lezen op dit moment. En daardoor zit ik heel veel tussen verschillende boeken rond te springen in de hoop dat het gaat oplossen, maar dat gaat het niet oplossen. Ik moet gewoon even accepteren dat ik niet zoveel lees voor de moment. Ik ben wel effectief in 2 boeken af en toe in het lezen nu. Ik heb gisteren het Amusement uitgelezen en ik was in deze begonnen na mijn tripje naar Utrecht. Oranges are not the only fruit van Janet Winterson. Ze hebben mij aangeraden, Marcella van Books en Macchiatos heeft gezegd dat ik dit als volgende moest lezen, omdat ik super fan was van Frankenstein. En de boekverkoopster in Savannah Bay zei ook dat deze echt zwaar de moeite was. En dat ik dan More Happy Than Not moest lezen, omdat dat interessant is om die 2 boeken met elkaar te vergelijken. En wat ik dan nog wat op mijn nachtkastje ligt, en als ik zo geen zin heb in dit, omdat ik me dan te veel moet concentreren en dat niet gaat die dag, kan gebeuren. Dan ben ik deze aan het lezen en ik vind het echt een super mooi boek. Luister nooit naar je moeder van Christine in Twenen, geïllustreerd door Marloes de Vries. Ik ben een super grote fan van Marloes. Ik volg haar ook op Instagram al een hele tijd. Mijn kerstkaartjes gaan daar dit jaar ook van komen, dus ik ben daar heel blij over. En dus toen ik zag dat ze heeft heel veel gepost terwijl dat ze de illustraties voor dit boek aan het maken was. En toen ik naar de boekenbeurs ben gegaan, dacht ik, als dat boek er is, dan ga ik dat wel kopen. En voilà, ze hadden het daar. En het is dus eigenlijk, het zijn allemaal bekende vrouwen die belangrijk zijn geweest voor dingen. Die dan eigenlijk in 1 groot huis wonen en ze zitten allemaal zo in kamertjes. En ik vind het gewoon echt super mooi geïllustreerd. En het is ook leuk, want ik had erdoor gebladerd en ik dacht, ze gaan zo dezelfde namen als altijd zijn, maar dat is dus helemaal niet. Dus ik ga er ook nog eens superveel van bijleren. Dus als ik dan zo'n slechte dag heb, dat ik dus niet mee kan concentreren, dan lees ik daar 1 of 2 pagina's uit en dan heb ik ook weer iets bijgeleerd. Als tweede vraag heb ik gekozen voor de vraag, heb je een e-reader? Nee, ik heb geen e-reader. Waarom? Ik kan best snappen dat dat super handig is als je op vakantie gaat, dat je zo'n e-reader hebt. Ik vind dat niet zo leuk om je te lezen. In de bieb waar ik normaal werk, hebben ze e-readers om uit te lenen. Ik had dat dus een keer gedaan. Gewoon om eens uit te testen. En mijn duim deed daar pijn van. En ik vond dat ook gewoon niet fijn om op de hele tijd moet klikken. En het zegt me niet zoveel. Lees je graag 1 boek of verschillende tegelijkertijd? Ik lees eigenlijk het liefst 1 boek. Omdat ik vind dat gewoon fijner. Dan kan ik me focussen op 1 boek. Want als ik eenmaal begin, want dat is wat er nu ook gebeurd is. Als ik eenmaal begin met, goh, dit boek staat me niet aan, ik ga naar het volgende. Dan ga ik heel snel naar nog een volgend en nog een volgend en nog een volgend. En uiteindelijk ben ik dan zogezegd 7 boeken tegelijk aan het lezen. En dan lees ik die allemaal nooit uit. Dus ik lees eigenlijk liefst 1 tegelijk, maar momenteel ben ik dus wel verschillend aan het lezen. Wat is mijn favoriete plek om te lezen? Mijn bed vind ik super tof om in te lezen. Ik heb ook een leesstoel, vind ik ook heel leuk, maar daar ga ik eigenlijk helemaal niet zo vaak in lezen. En gewoon in onze zetel vind ik ook heel leuk. Dus ja, eigenlijk heel basic antwoorden op die vraag. Schrijf je notas aan de zijkant van je boek? Controversieel, want ja, vroeger had ik daar absoluut nee op geantwoord, maar tegenwoordig
Allee, ik was begonnen met een... Ik had dat als experiment gedaan aan de uitdijnboeken. Maar toen dacht ik, dit doet pijn. Dus dan moet je daarmee stoppen. Als je dat niet leuk vindt, stop ermee. Het is niet met andere mensen doen dat je dat ook moet doen. Toen had ik een schriftje genomen waarin als ik mooie zinnen tegenkwam... Want dat vond ik altijd zo jammer. Dat ik zo mooie dingen tegenkwam in een boek. En dat ik die dan vergeet, omdat ik die niet kan aanduiden of zo. Dus dan had ik een schriftje waar dat ik alles in kon noteren wat ik mooi vond. Nu, als je dan een halve pagina... Hè, een mooie metafoor vinden of zo, dan zit je wel heel lang, wordt je lezen onderbroken omdat je dat mooi vindt. En dat begon mij dan na een tijdje ook weer te storen. Dus wat doe ik nu? Ik fluoriseer af en toe in mijn boeken. Of ik duid met potlood aan welke zinnen ik mooi vind. Of met pen, of ik fluoriseer dat. Of ben nu even aan het kijken in dat boek van Oranges are not the only fruit, omdat ik dat daar ook in gedaan heb, maar met potlood, omdat ik dacht dat de pagina's te dun waren en dat het wel ging doordrukken. Maar natuurlijk vind ik nu geen voorbeeld. Maar dus dat doe ik wel. Soms wil ik dat niet doen in boeken. Allee, het is niet dat ik dan zo in van die... Ja, als dat zo van die hele mooie edities zijn, zou ik dat een beetje jammer vinden om te doen. Dus dan zou ik wel weer noteren. Maar ik noteer je wel nog altijd graag in een schriftje als ik iets wil opzoeken. Of vooral bij non-fictie is dat, als ze naar iets verwijzen, een ander werk. Of als ze muziek aanraden of zo, dan schrijf ik dat wel graag op dat ik dat daarna kan opzoeken. Ja, ik ben de hele tijd naar daar aan het kijken, omdat ik film op mijn telefoon en dan kan ik op mijn computer de vragen zien. Dus als jullie denken, wat zit ze de hele tijd rond te kijken, dat is het daarom. Wat is mijn favoriete taal om in te lezen? Dus zoals jullie misschien al is opgevallen, lees ik in het Nederlands en in het Engels. Ik zou ook in het Frans en in het Duits af en toe misschien moeten lezen, om dat ook een beetje te onderhouden. Maar in welke taal lees ik het liefst? Ik heb daar eigenlijk twee aan. Dus ik vind het fijnst om in het Nederlands te lezen, omdat ik dan echt het gevoel heb dat ik alles begrijp. Want als ik in een vreemde taal lees, dan heb je altijd zo soms dat je zo een woordje tegenkomt of een zin dat je iets hebt. Zo van, aha, die heb ik echt geen idee wat ik eigenlijk net heb gelezen. Of ik heb dat toch af en toe. Dus daarom zou ik het liefst in het Nederlands lezen. Maar ik vind het heel fijn om iets in een originele taal te kunnen lezen. Gewoon omdat dat kan. Maar allee, ik heb mij nu ook wel verdiept in vertalen en ik weet hoeveel werk dus die vertalers erin steken om zo dicht mogelijk bij de originele tekst te zijn en daar echt iets moois van te maken. Dus het is zo dubbel. Als het in het Engels geschreven is, dan ga ik wel meestal het in het Engels lezen, omdat dat de taal is die ik na het Nederlands het beste beheers. Maar Frans en Duits lees ik wel meestal de Nederlandse vertaling van. Voilà, een heel lang antwoord op die vraag. Wat is mijn favoriete genre? Ik denk dat ik daar literaire fictie op kan antwoorden, maar dat is zo... Dat is zo'n heel breed begrip, want wat is literaire fictie? Hoe defineert je dat? Wat valt daaronder? Maar ja, ik denk dat daar wel het beste mijn leesmaak mee thuis wordt. En ik vind het eigenlijk ook wel tof dat dat zo breed is, want dat wil zeggen... dat je daarin heel veel kunt ontdekken. En ik ga zeker niet alleen dat lezen. Ik lees ook graag eens een thriller of zo'n vrouwenboek waar ik eigenlijk tegen ben, tegen die term. Dus waarom gebruik ik die dan? Nee, maar ik lees wel... Allee, ik probeer mijn leeshorizonten wel te verbreden. Dus ja. Maar ik zou, als ik er één term op moet plakken, dan zou ik literaire fictie zeggen. Dit vond ik misschien wel interessant qua of jullie mijn reviews, mijn recensies kunnen vertrouwen. Hoe voelt je u erbij om slechte / negatieve recensies te geven? Je kunt niet elk boek leuk vinden. Dat is gewoon onmogelijk. Maar ik denk dat het wel belangrijk is de manier waarop dat je zegt dat je een boek slecht vindt. Daar is nu onlangs ook een hele conversatie over gestart. Een boek is voor mij nooit helemaal slecht. Er zijn altijd wel dingen die ik daar goed aan vind. Dus die ga ik dan ook zeggen. Want sommige mensen gaan dat wel tof vinden. Er zijn ook zo van die heel goed ontvangen boeken die ik niks vind. Maar ik kan wel begrijpen waarom andere mensen dat leuk vinden. Maar als dat voor u niks is, is dat voor u niks.
Ik denk dat dat ook al duidelijk was bij de vorige video die ik online heb geplaatst. Er waren graphic novels bij, waar ik persoonlijk niet zo'n fan van was. Maar ik kan wel zien waarom andere mensen dat leuk vinden. En ik geef ook duidelijk aan van, kijk, ik zoek dit in een boek en dit boek is zo niet. Dus ja, dan is dat logisch dat dat een beetje botst. Voilà. Maar er gaan ook heel positieve recensies zijn, als ik dat vind. Dus de volgende vraag is je favoriete dichter. Ik lees niet superveel poëzie, ik wil dat veranderen. Maar het probleem is, zoals veel mensen vinden, dat je vaak het gevoel hebt, ik begrijp dat niet, die poëzie. Maar dat vind ik fout. Ook van mezelf. Dat ik dat denk van, goh, poëzie, dat is zoiets, ik begrijp dat niet, dus ik kan dat niet lezen. Ja, als je dat niet leest, dan ga je dat ook nooit leren begrijpen. Wie ik heel graag lees, is Herman de Koning. Die ligt hier. Daarom ook. Dit is mijn schapje der schaamte, noem ik het. Dat zijn allemaal ongelezen boeken die ik nog zou moeten lezen. Dat is dubbel, want daarachter zitten er nog. En het is nu ook al tot hier aan het uitbreiden. Dus, maar goed, de vraag was de favoriete dichter. Ik lees heel graag Herman de Koning. Daarom heb ik zijn verzamelbundel ook gehad. We hebben ook van vrienden een gedicht van hem in een kader gekregen toen dat Bram en ik getrouwd zijn. Dus ik ben er echt super blij mee. Ik lees ook heel graag Stiel voor Hanneman. Omdat, ja, die gedichten weten mij altijd wel heel erg te raken als ik die lees. Mout of Moot, ik weet niet juist hoe dat je de voornaam zegt van Howard, vind ik ook heel tof. En dan, misschien een beetje raar, want ik heb nog niet echt poëzie van hem gelezen, maar ik ben heel erg fan van de schrijfsels van Rainer Maria Rilke. Maar ik heb eigenlijk alleen nog maar zijn proza en zijn brieven gelezen. Dus, maar ik denk, als ik dat tof vind van hem, dan zal ik de poëzie ook wel leuk vinden. Dus voilà, dat is mijn hele lange antwoord op favoriete dichter. En dan als slotvraag, een van de belangrijkste vragen die hier zijn. Wat is je favoriete fictionele personage? En ik zou daar graag twee personages van maken. Alle twee uit de roman van Thea Beckman. Uit de romans van Thea Beckman. Omdat ik dat heb gelezen toen ik heel jong was. En ik draag die personages nog altijd met mij mee. En ik denk dat die wel een grote invloed gehad hebben op wie ik ben of hoe ik denk nu. Dus Thea Beckman heeft echt mijn eeuwige bewondering en respect daarvoor. En dus, maar goed, de personages. Dus als eerste zou ik Hasse Simons dochter willen zeggen. Dat was zo, denk ik, een van de eerste boeken die ik las. Met alleen een vrouwelijk hoofdpersonage. Die was super stoer. En ja, ik bewonderde gewoon hoe dat hij in het leven stond. Wat dat hij allemaal meemaakte en hoe sterk dat hij daaronder bleef. En in hetzelfde, of ja, op dezelfde manier eigenlijk, zou ik Tura van de Toekomsttrilogie willen zeggen. Dat was ook zo'n heel sterke vrouw die. Ja, die allemaal dingen op haar af zag komen en die daar eigenlijk super goed mee omging. En ja, ik denk dat die wel een grote invloed hebben gehad op wie ik nu ben als persoon, toch, op een bepaalde manier. Misschien is dat ook leuk om daar eens een filmpje van te maken. Boeken of personages die invloed op mij gehad hebben. Maar dan zou ik die twee dames wel willen zeggen, en ik zie ons dan zo al gaan paardrijden, wat ik helemaal niet kan hoor, maar ik leer dat dan wel. Zo gaan paardrijden in de bossen. En ja, dat lijkt me gewoon super cool. En ja, ik bewonder die nog altijd na zoveel jaren, nadat ik voor de eerste keer over hun levens gelezen heb. Voilà, dat was een hele lange video met heel veel vragen. Beantwoord zeker de vragen ook hieronder als je daar zin in hebt. Ik ben heel benieuwd. Ik wil ook met jullie babbelen. Dat is eigenlijk vooral de bedoeling van dat ik dit begonnen ben. Als jullie nog andere vragen hebben, dan mogen jullie die ook hieronder zetten. Want dan ga ik die een volgende keer in een andere video ook beantwoorden. Wat kan ik nog zeggen? Ik ga al mijn gegevens hieronder zetten waar je mij kunt vinden. Instagram, Facebook, mijn blog waar ik momenteel niet zo actief op ben. Ja, dat is het allemaal. En dan hopelijk zie ik jullie volgende week, want ik ga proberen om iedere week een filmpje te posten. Oké, dag!